Christophe, Marnik, Siebe en ikzelf keren terug na een verlengd paasweekend en zo spelen we nog eens met onze vaste basisopstelling, maar een keer op dinsdag. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Marnik, Christophe, wat vinden jullie van de truitjes die Siebe en ik vorige week gekocht hebben? Dan moet ik even naar achterom kijken, denk ik. Hè? Ja, het is STVV, Genk en Beringen-Heusden-Zolder. Toch eentje die op het lijstje stond, hè? Absoluut. Allemaal van hetzelfde jaar? Of, Het Genk en STVV volgens mij 2001 en Beringen-Heusden-Zolder is het enige jaar dat ze in eerste klas hebben gespeeld. Dus dan weten jullie meteen dat het... Betrapt, nee. Het zal er niet ver vanaf zijn. 2003. 2003. Het zal er niet ver vanaf zijn. Ik vind vooral opvallend dat van Heusden-Zolder bijna dubbel zo groot is als dat van STVV. Ja, daar hebben we een extra large gekregen. Bij STVV was het een smalletje. Ja, het was de dat maat. van Danny Boffey, denk ik, dan van STVV. En de ander van een Rui. Hè? Ja. Maar ja, dus de maten konden we niet kiezen. Maar ja, het Bering-Heusden-Zolder truitje is dus wel een Ja, is heel mooi. Het heel uniek exemplaar. en het past hier. Hè? Ook het STVV doet me zo denken aan het begin van de Duchatelet-periode, TV-lokaal. Denk ik dat van hem was. We moeten net even aan het nadenken. Maar de beruchte Nissan Cup zege was met Eburon nog. Dus de Yellow Blonde Army op Staaien. Wat is de Yellow Blonde Army? Ja, ze hebben zich allemaal laten blonderen toen, spelers. Om de zege te vieren van dat was toen de Liga-beker die er toen nog was. En, zoals je in Engeland nog de League Cup hebt. Ja. Maar dat is, ik denk dat dit van net iets later is. En ja, Genk was periode Nito hoofdsponsor. Toen Suzuki nog gehaald werd ook. Suzuki die dan ook bij Heusden-Zolder gespeeld. Ja. Dus het hangt allemaal samen. Ook Heusden-Zolder heeft daar Nito als hoofdsponsor. Dus. Ja, voilà. Maar ik heb ook een truikje nog voor. Ik ga dat nu overhandigen. Ja, je hebt het gezegd, als Britannic kampioen speelt. Ja, voilà. Oké. Dan krijg je dit truitje hier. We kunnen hem niet echt... Ja, kunnen we hem ophangen? Nee, bedoel, het zijn van de mooie truitjes. Ja, maar nee, het probleem is ook dat het is net niet Limburg. Hè. We zitten net over de grens, maar kampioen gespeeld zaterdag en zondag verrezen. Toch net op tijd om deze uitzending toch nog... toch nog. Was het een stevig titelfeestje? Ja. 1-5 gewonnen, 65-69. En van het feestje weten we niet zo heel veel meer. Dus het was goed. Hè. Dan, Christophe, jij bent terug van vakantie met de Rode Duivels. Want het was daar toch vakantie voor Ivan Leko? Tuurlijk. Rode Duivels is altijd vakantie. Leko zei het inderdaad. Ja. Nu, ik moet wel toegeven, ik ben tussendoor snel het geboortehuis van Martin Luther King gaan bekijken in Atlanta. Als je daar dan toch bent en je komt terug thuis en je hebt dat niet gezien, dan vloek je toch even. Maar... En sindsdien een droom gehad? Of? Meerdere. Nu, wat Ivan Leko zei over die stage, op zijn zachtst gezegd vind ik dat heel ongelukkig. Ik vroeg me even af of het zo nog een sneer was. Nu, voor de duidelijkheid, Leko heeft gezegd van hij had het over alle nationale ploegen. Hè, want collega Ludo van der Wallen van het Nieuwsblad, ik herkende zijn stem op tv, die stelde de vraag. En toen zei hij alle nationale ploegen. Maar ik moest toch meteen denken aan eind vorig jaar, toen ik Rudy Garcia op een persconferentie de vraag stelde van 2 trainers bij topclubs ontslagen, hè, bij Genk, Vink en bij Club Brugge toen Nicky Haaien, wat hij daarvan vond. En ja, toen fulmineerde hij dat het ontslag van Nicky Haaien, dat een schande was en dat ze zo niet moeten omgaan met trainers. Dus toen Leko dit gisteren zei over die vakantie, moest ik toch even aan die uitspraak denken. Ik moest denken aan de uitspraak van Rick de Mul, die bij A-agent aankwam en Ivan Leko opvolgde en vond dat de spelers, dat het fysiek er toch nog het een en het ander verbeterbaar was. Ja. Dus, het komt nooit echt collegiaal over natuurlijk als je zoiets doet. En ik vind het ook een beetje makkelijk. Het is wel zo, een trip naar de VS in het midden van het seizoen is niet ideaal voor spelers. Omdat ik heb zelf vorige nacht ook nog altijd wakker gelegen tussen 1 en 3. Gewoon omdat je biologisch ritme zo in elkaar zit. Dus het is niet ideaal. Anderzijds, en ze trainen ook minder in de VS, omdat ze ook iets meer moeten reizen. Want Kevin De Bruyne heeft dat ook zelf aangegeven. Langs de andere kant, het is vaak ook zo dat als ze te veel trainen, dan komen ze terug en hebben ze een lichte blessure en is het ook niet goed.
Dus ja, wanneer is het wel goed? Ik vind het een beetje een makkelijk excuus ook voor die slappe tweede helft, terwijl dat de eerste helft fantastisch was van Club Brugge. En ik denk dan ook, als je constant in contact staat met de nationale ploeg, wat zo is toch, en dat er gegevens worden uitgewisseld, ja, zeg dan op voorhand dat er een probleem is. Misschien dek je je dan weer in en komt dat ook niet goed over, maar achteraf vind ik het helemaal makkelijk om dan het daarop te steken voor een stuk. Bovendien kan je op iets meer dan een week Ja. je volledige basis kwijtspelen. Dat lijkt me niet. Nee, ik Nee. vind het... Ja, conditie Maar komt het te goed reizen- en gaat te paard. hè. Ja, maar het reizen is gewoon... Ik bedoel, en zeker die kant op en terug. Zegt men altijd dat zwaarder is Om terug te komen. om terug te komen. Hè. De gevolgen zijn zwaarder dan iemand die naar Azië geweest is. Hoorde ik vaak van trainers en Nu goed, en bij inspanningsfysiologen en zo. Zeg. Bij Club Brugge zaten 2 Rode Duivels, Mechelen en Seis. Ja. Toch? Dus Ja. zo'n grote impact kan dat toch niet hebben. Nee, maar er zullen inderdaad Dat is wel alle De andere nationale internationals ploegen. ook, ja. Goed, STVV dan. Het was zaterdag net niet voor STVV. 1-0 verloren van Union. Gaat net niet het gevoel worden van play-off 1? Dat gaan we toch niet zeggen na 1 match op Union. Ja, ik weet niet. Het kan... Nee, want het was een wedstrijd waarin ze zelfs... Ja, ze zetten hun voet ernaast, hè, qua balbezit en zo. Alleen qua doelgevaar was het verschil iets te groot. Ik denk dat dat wel het grote werkpunt is. En het is niet alleen... Dat is al langer zo. Ja, voilà, het is niet alleen al deze een paar wedstrijd. weken. Ja. Al een paar weken dat ze moeilijk hebben met kansen te creëren. STVV, niet 1 bal tussen de paal. En dat is hetgeen waar Wouter Franke vooral meestal bezig zijn. Dat zal ook de reden zijn dat hij op een bepaald moment geswitcht is van het systeem ook. Maar ik denk niet dat je... iedereen zei van... Ja, de kalender is een nadeel van STVV. Ik denk misschien wel in het voordeel. Ik bedoel, die match heb je nu gehad. En gelukkig hebben voor STVV Gent en Mechelen gelijk gespeeld. Heeft Anderlecht verloren. Focus is die 3e plaats. Ik denk, goed weekend geweest. Ja, en nu, het had veel beter kunnen zijn. Hè? Als je dan nog een puntje pakt, als je nu ziet waar je dan had gestaan, vooral dat Union dan ook die 3 punten niet had, dan is zelfs de titelstrijd was dan nog echt open. Ja, nu ook nog altijd, hè, daar niet van. Maar, en ook niet dat STVV nu echt de titel moet pakken. Maar goed, als je daar blijft aanhangen, is het toch altijd een fijner gevoel. Maar ik zou zeggen, stick to the plan. Hou die focus op die 3e plaats. En dan heb je... dan kan je zeggen van dat die start nog niet... Die is niet dramatisch. En vooral... Het had ook anders gekund en gemoeten in de slotfase. Ja, zeker. Nu, wat je zegt over de kalender. Je zegt het is eigenlijk ideaal, je hebt die wedstrijd al achter de rug. Maar om dan nu ook nog thuis Club Brugge te hebben, meteen tegen de eerste 2. Ja. Thomas Standaert, die hier vorige week zat, zei in zijn analyse, ja, het voelt toch als een manier om de strijd om plek 3 spannender te maken of aan te wakkeren. Maar Ik volg hem daar wel een beetje. Ja, maar denk je dat het allemaal zo bewust die kalender maken? Ik las ook van Stef Wijnands wel een mooie uitspraak. Dat de kalender dat er iets met blauw-zwarte toverdrank, of wat was dat, die ketel, waar de kalendermaker was ingevallen. Ik weet het niet. Ik zeg het, je moet ze allemaal spelen. En ik zou zeggen, als je kan eindigen op het einde met, als je een eindspurt en daar de directe duels in hebt, dat lijkt mij... Ja, weet je, als je moet starten tegen Mechelen en Agent en je verliest die allebei, dat is misschien erger dan tegen Union en Club Brugge. Dus wat dat betreft, je moet ze toch allemaal hebben. Het is wel zo, STVV is de reguliere competitie niet top geëindigd en nu vind ik wel dat ze moet kunnen putten uit die match tegen Union, alleen ze halen niks en op den duur moet je wel iets halen om dat goed gevoel terug te krijgen. En ik denk dat dat ook belangrijk wordt deze week voor Wouter Franke, om dat goed gevoel aan te wakkeren en te kijken van, dat de spelers zich snel kunnen over die nederlaag heen zetten. En vooral, we zullen het daar dadelijk ook nog over hebben, de manier waarop dat die tot stand is gekomen met de penaltyfase. Dat maakt het allemaal nog net iets zuurder. Langs de andere kant is dat misschien ook iets waar Wouter Franke kan mee werken om die spelers aan te geven van het had anders kunnen zijn en het had anders moeten zijn zelfs. Zo, een beetje dat gevoel van onrechtvaardigheid, dat gebruiken om naar volgende week toe, volgend weekend toe, de spelers weer scherp te zetten. Inderdaad, de manier waarop, want STVV was zeker niet minder, bij momenten zelfs de betere ploeg. En dan botst er een voorzet van Union binnen en dat is altijd zuur. En dan daarna die strafschopfout, Matsuzawa wordt in de rug aangelopen.
Ja, ik zeg altijd penalty. Wat zeggen jullie? Sowieso. Ja, daar gaan we niet over discussiëren. Ik, vind zelf Ja, het dat- is- ik snap echt niet dat de ref niet gewoon fluit. Ja. Ja. En dat is het nadeel van de VAR. Ik ben een voorstander van de VAR, ik zal dat altijd blijven. Alleen, het grootste nadeel is dat de scheidsrechter Ja. veel minder zelf een beslissing neemt. En hij moet zelf een beslissing nemen en als dit niet goed is, moet de VAR ingrijpen. Maar je moet niet gewoon wachten en het spel laten gaan en ervan uitgaan dat de VAR wel zal ingrijpen. Ik heb nogal eens gezegd, dan kan je een robotstofzuiger met een Bluetooth-speaker ook op het veld zetten. Hè? En van aan de zijkant moet je dan maar doorgeven wat de beslissing is. Vooral, dit is toch ook een fase, als die in het midden van het veld gebeurt, dan gaan die van Union al klaarstaan om de vrije trap op te vangen. Vooral McAllister, die ging nadien na een zucht 2 keer liggen en daar floot diezelfde scheidsrechter dan wel voor. Het is... Trouwens, die uitspraak over contactsport vond ik ook heel ongelukkig van McAllister. Hij ziet eruit als een bokser en ik heb het wel voor hem. Ik bedoel met bokser met zijn gebit in. Monster, En ik heb het wel voor hem als speler. Ik vind dat knap, die geestdrift die hij brengt. Langs de andere kant, als je dan zo gaat liggen, stel je voor dat Fury bijvoorbeeld, als je daar met je vinger tegen duwt, dat die plat gaat tegen de grond. Zou toch compleet belachelijk zijn en dat vind ik nu ook. En contactsport, ja, tuurlijk is het een contactsport. Vraag maar aan de spelers de dag nadien als die wakker worden. Ik denk dat je dan wel weet dat het een contactsport is, hoe dat zij zich voelen. Maar het betekent niet omdat het een contactsport is, ja, dan mag je elkaar ook een rechtse op de linkerkaak geven. Ja, dat is ook contact. Ja, dus dat maar bovendien de uitleg achteraf ook van Lammer is dat hij het niet goed gezien had en dat de VAR, dat die maar de verkeerde camerastandpunt hadden. Ik weet niet wat nog allemaal was. Maar toch, Ja, ik heb toch Ja, enige camerastandpunten die ik gezien heb. Ik wou juist zeggen, dat lijkt me niet zo moeilijk om daar... de VAR was dit weekend de verwarring alom referee. Hè? Dus ik bedoel, als je van vrij... Dat is gewoon als op 24 uur, hè? Ja, met Sadik vrijdag en Jansen. op Antwerp. De sprong van Jansen. Ik vond Frankie van der Elst was geweldig als commentator. Hè? Ja, die was verontwaardigd. En Frankie van der Elst die verontwaardigd is, dat klinkt zo eerlijk en dat is ook zo eerlijk. En toen moest Don dan gaan kijken en toen kwam hij terug en liep het veld op. En Frankie van der Elst, echt, hij was helemaal ontdaan. Doe het alsjeblieft niet. Hij kwam in de perszaal achteraf naar mij en zei, ik heb toch niet overdreven, hè, maar dat was toch echt belachelijk. Nu, dat is ook zo. De VAR, en misschien zoek ik het nu ver, hè, en het zal niet doorslaggevend geweest zijn, maar Bert Put was de VAR en Bert Put is een Limburger. Hè. En dan denk ik van, ja, houdt hij zich misschien een beetje in, omdat hij anders het verwijt krijgt dat hij Limburger is en voor STVV. En ik weet het, dat mag niet meespelen. Hè. Maar Limburg is een speciale provincie, dat weten we allemaal. Bijvoorbeeld, nu ook in de VS, met de nationale ploeg. Dikwijls krijg ik dan de opmerking, bijna dagelijks, van mensen van de bond. Lieberlo, het zijn niet alleen Limburgers hier, hè, omdat ik dan vragen stel over Limburgers, omdat ik interviewaanvragen doe over Limburgers. De Antwerpse, Oost-Vlaamse, West-Vlaamse en Brabantse collega's, die krijgen die vragen niet. Om maar te zeggen, ik denk ook wel dat binnen het scheidsrechterskorps dat Limburg daar ook een speciale provincie is. En dat daar wat meer de nadruk Dan wil ik wel eens weten van waar Ken Vermeijeren komt. Want die ooit twee wedstrijden gefloten heeft in play-off 2. En daar stopt het. En die is dan VAR. En die zegt dan in minuut 96 tegen Bertond, kom eens kijken, want ik heb hier iets gezien. Tegen Lothardon. Ja, Lothardon, sorry. Alle scheidsrechters. Ja, allemaal door elkaar. Ik weet het al. Ja, inderdaad. Want dus, er is wel een gigantisch verschil tussen de penaltyfout op Matsuzawa en de niet-penaltyfout op Jansen. Hè. Dat is onwaarschijnlijk. En daar wordt dan de VAR... Ja, daar wordt dan wel een tegenovergestelde beslissing genomen. Dat maakt het zo maf. Nu, STVV en Antwerpen waren allebei kwaad dat ze geen penalty krijgen. Nu, dat komt ook omdat ze niet gewoon zijn om er geen te krijgen. Toch, Siebe? Ironisch genoeg behoren beide ploegen dit seizoen net tot de teams die het vaakst een strafschop kregen. STVV staat tweede in dat klassement met 8 penalties, terwijl Antwerpen derde staat met 7. Alleen Cercle Brugge doet het nog beter met maar liefst 11 toegekende penalties.
De strafschopfout was op Matsuzawa. Die kwam 10 minuten voor tijd in en was opnieuw een paar keer gevaarlijk. Heeft Frank hem niet iets te laat ingebracht? Slechts 10 minuutjes? Hij wordt meteen voor 3 kant. Ja, het is opmerkelijk hè, dat hij vrij laat gebracht wordt altijd. En ja, Franke zegt ook altijd van ja, dat is zijn... dan is hij op zijn best. Hè, dat hij op het moment dat er een beetje vermoeidheid is bij de anderen, dat hij echt zijn acties hoog kan maken. Maar ja, als je zo weinig creëert, zoals STVV de laatste weken, dan zou het misschien toch wel eens de moeite zijn om het te proberen. Ja. Wat sneller. Wel 20 minuten voor tijd verandert hij wel van opstelling en gaat naar een 3-5-2. Een goed plan B. In deze wedstrijd bleek van wel. Hè. Ik bedoel, ze hebben wel... STVV heeft zijn voet naast die van Union gezet, hè, minstens. Hè. Dus... Jacques Matthijssen, ik moet altijd aan hem denken, want ik heb geregeld dan de Limburgse derby zetten we altijd een analist ter plaatse in het stadion en vaak is dat Jacques Matthijssen geweest. Dus heb ik vaak op die momenten naast hem gezeten en bij wissels dan zei hij dikwijls van, ja, een naam voor een naam. Dat doe je niet. Dus dat je echt iets moet veranderen. Ja. Nu, je moet de keeper niet in de spits zetten, hè? Dat bedoel ik niet. Maar dat je echt wel iets verandert ook met je wissels. En dat je de tegenpartij doet nadenken. Hè? Dat je doet nadenken en ook de tegenstander in verwarring brengt. Ja. En dat je niet gewoon een rechtsvoor voor een rechtsvoor wisselt die dezelfde capaciteiten of kwaliteiten heeft. Want dat brengt niet genoeg bij. Dat niet genoeg. Ja, ik zeg, je doet nee, ja, je hebt dan een frissere speler en dat is het dan. Dat wel. Kan ook helpen. Ja, het kan ook helpen, tuurlijk. Maar dat je niet alleen dat doet. En ja, op dat vlak was die veldbezetting, die veranderen van Wouter Franke een goede ingreep. Ja. Nu komt de wedstrijd tegen Club Brugge aan thuis. Wat verwachten jullie daarvan? Dat is een hele mooie, hè? Ik bedoel, dit is toch... Ja. En Leco, het nadeel is wel, Leco heeft nu een hele week... werk om die vakantiemodus uit te zetten, dus ze gaan knallen, Club Brugge. Dus dat weet Wouter Franke. Ik moet zeggen, is gewaarschuwd. Het Club Brugge van gisteren, van de eerste helft... Dat was ook wel knallen. Dat was straf. Ja. Dat was straf. Dat was tempo. Was echt, dat je ziet, dat was gewoon hun niveau van de Champions League naar de Jupiler Pro League getild. Dan wordt het lastig, maar opstaaien. Op het kunstgras ook. Ze komen al er niet graag naartoe, die spelers. Maak daar gebruik van. En ik denk echt wel dat STVV heel fel gaat starten ook. Echt niet, want je mag niet achteruit. Want dan roep je het over je af. Dan zijn ze, dan komt Brugge in zijn normale doen, in zijn vertrouwen van die eerste helft. Maar als het wat losser wordt bij Brugge, dan zag je na rust ook, dan zijn ze ook wel kwetsbaar. Hè. Dat is dit seizoen al vaker gebleken. Hè. De verdediging van Club Brugge is kwetsbaar van Union. Hè. Ja, en vooral... En dat heeft daarom niet te maken met de kwaliteit van de verdedigers, maar dat is gewoon met die instelling van die hele ploeg, hè, die meer vooruit denkt. Bij Union 1-0 voor, dan kan je het schudden. Hè. Dan weet je, die zetten het dicht en dat is gewoon een andere mindset. Club Brugge heeft moeilijk om een hele match echt top te blijven. Ja. En ook meer moeite dan voordien om een match dood te maken op het moment dat ze eigenlijk al gewonnen hebben. Je hebt dit seizoen niet het gevoel dat als je achter staat tegen Club Brugge, dat het over en uit is. En dat is ooit anders geweest. Ja, dat is waar. Ja. Dat is gisteren zeker gebleken. En misschien kan Leco... Er staat toch al perenbloesem, hè? Niet? In volle bloei. Het kan misschien een beetje sneller komen en dan een beetje... Geen vakantie, Christophe. Goed, Genk, daar is het ook geen vakantie. Die hebben gewonnen op Antwerpen. Die zijn met een overwinning aan play-off 2 begonnen. Was het voor Genk een deugdende overwinning, Marnik? Ja, dat denk ik wel. Hè. Het was opvallend dat Nicky Haaien na 10 tegels in 2 matchen, want ze hadden er in Freiburg en Olivier er 5 geslikt, dat hij toch is overgeschakeld naar een 3-mans defensie. Hij heeft dat ook gedaan om zijn nieuwe keeper een beetje te beschermen. Luca Brugmans, iets meer stabiliteit in die ploeg. Dus 3 centrale verdedigers, 2 wingbacks. Een soort van vierkant op midden en dan één diepe spits. Ik moet zeggen, het niveau was voor rust echt niet goed. Het was echt play-off 2. Ook omdat Antwerpen dezelfde veldbezetting er tegenover en het zat pot vast. Ja, en ook zo aan de bal heel slordig allemaal. Er werden zoveel technische fouten gemaakt ook. En dan had hij een paar keer een omschakeling, dat het toch wel... En dan dat doelpunt vlak voor rust. En dan de tweede helft moest Antwerpen komen en het was Genk echt wel veel beter. Maar vergeten ze het af te maken.
bij 2-0, ik bedoel, bij 0-3 was het gedaan geweest. En ja, als je dan een goal nog maar eens weggeeft, wat zorg daar. Hij heeft het vaker dat hij uitglijdt terwijl hij op een bal trapt. Maar ja, dit zag er echt wel... Ik moest denken aan... Eigenlijk, de manier waarop dat hij daar die bal ontzet, is ook de manier waarop dat hij soms afwerkt. Dat is het pijnlijke eraan. Onlangs heeft hij er nog, ik weet niet tegen wie, maar jij wel, Marnik, waarschijnlijk, dat hij voor doel komt en echt die staalhard binnenkant voet weglegt. Hè. Dus hij nog zelfs een goal voor in de Premier League. Maar het is vaker dat hij ook afwerkt zoals hij nu die bal wilde wegwerken. En dat ziet er knullig uit. Meer kan je daar niet over zeggen. Bij mij blijft dat een soort gebrek aan focus, denk ik. Dat je echt niet 100% geconcentreerd op dat veld staat. Anders ja. Ik bedoel, en zo breng je hen in de match en dan weet je dat nog even kan spoken op de bos. Ja, nu ik vond ook en dat heb ik al vaker het gevoel gehad bij Sattelberger. Ik vind dat een mooie voetballer. Maar het is misschien net iets te mooi, Dekels. Want hoeveel ruimte dat Foulot kreeg om die bal te trappen, die was eigenlijk nog niet supergoed. Nu, Sattelberger keek dan ook even over zijn schouder. Ik denk dat hij verwachtte dat er iemand in zijn rug kwam doorgelopen en dat Foulot die bal ging meegeven en dat hij daarom die ruimte wilde afdekken. Maar hij liet Foulot, er zat geen enkele druk op. Hè. Foulot die had nog een tas koffie kunnen zetten en had die bal dan nog kunnen voorzetten. Dus, algemeen probleem bij Genk ook. Ze hebben al veel goals geslikt dat er gewoon te weinig druk is op de voorzet. Maar Nick, je zei het al, hij wou een beetje zijn keeper beschermen. Dat was de afgelopen weken natuurlijk ook een gespreksonderwerp. Luca Brugman begon tussen de palen. Een 17-jarige tussen de palen, dat is altijd een klein beetje geschiedenis, toch Siebe? Brugmans heeft zich in de geschiedenisboeken gewerkt als op 4 na jongste doelman ooit die debuteert in de Pro League. Voor hem staan nog enkele opvallende namen. Zo maakte zijn voormalig Jong Genk-ploegmaat Doucouré eerder al zijn debuut voor Beerschot. Nog jonger was Sven Doest bij Club Brugge. En daarboven vinden we niemand minder dan Thibaut Courtois. Maar de absolute recordhouder blijft echter Thomas Kaminski. Hij was amper 16 jaar en 197 dagen oud toen hij zijn eerste wedstrijd in eerste klasse speelde voor Beerschot. Wat vonden jullie van de wedstrijd van de 17-jarige Luca Brugmans? Proper. Hele goede bal gepakt, die eerste. Ook al was het buitenspel, denk ik. En week die bal voor hem gelukkig niet te fel af. Waardoor hij juist in de baan van het schot... Maar dat geeft vertrouwen. Dus je pakt na een paar minuten al een goede bal. En voor de rest hebben ze het echt wel slim aangepakt ook. Ze hebben hem niet te veel laten uitvoetballen. Als je hem achterin, dan heb je daar iemand op overschot die kan uitvoetballen. Hè. En ook ze hebben dan vooral op tijd de lange bal gebruikt. En zo even dit thema aan de kant geschoven. En Nicky Haaien zei na afloop ook, je had misschien 2 keer of zo meer kunnen uitvoetballen, dat er de ruimte wel was. Maar we hebben dat wel bewust gedaan, dat het niet... dat moet geen als dat nog meer een thema wordt bij elke keeper die in de goal staat, dan... ik vind het wel een goede keuze voor Brugmans, dat ze voor Brugmans kiezen nu. Hij heeft de kwaliteit. We hebben dat ik denk een jaar geleden alles... heb jij mij eens gevraagd van welke jonge Genkenaars zie je een mooie carrière maken? Ja, dan stond voor Brugmans echt voor iedereen wel bovenaan. Ik had een heel klein beetje voorbehoud bij het begin van dit seizoen bij Jong Genk. Had hij het in ieder geval moeilijk, maar dan zie je dat... Het WK ook daar. Ja, het WK, dat is een beetje... die hij daar maakte. Maar blijkbaar, je zei het al, Marnik, dat hij heel sterk is mentaal. Dus ja, als je mentaal sterk bent en je hebt de kwaliteiten, dan moet je niet wachten om hem te zetten. Zeker ook niet gezien wat er dit seizoen allemaal al gebeurd is. Plus met Laval en met Van Krombrugge. Ja, nu zie je waarom men bij de topclubs en vooral in Genk zoveel belang hecht aan de jong ploegen in de U23 ploegen in de Challenger Pro League. Heeft hem echt wel... Dat heeft hem enorm veel voorsprong laten nemen op een normaal parcours van iemand die zoals vroeger bij de belofte op maandagavond een match voor niks moest spelen. Hè. Het is niet de eerste keer dat hij in een stadion in doel staat op tv. Dat is het helemaal. TV, stadion. Als je op Kortrijk, op Beerschot, op Beveren, dan heb je ook dat volk in je nek. Dan heb je ook die extra... de hartslag die wat omhoog gaat. En moet je met die omstandigheden leren omgaan. En dat zag je wel. Ook zo de hoge ballen dat hij kwam op het einde. Ook eens een beetje ballen begonnen pompen. Hij deed ook niks gek. Hij ging die bal niet proberen te plukken tussen 10 man. Hij bokste die bal gewoon weg.
En dan zie je wel dat hij op zijn 17e al vrij volwassen is. Hè. We hebben het er hier nogal over gehad. Dat is een hele pintere kerel ook. Dus ja, dat komt wel goed. En hij gaat fouten maken nog. Hè. Dus dat weet je. En elke keeper maakt fouten. Simon Mignolet zal niet blij geweest zijn gisteren. Ook al was hij geen blunder, maar dat zag er heel onnozel uit. Gisteren dat eerste doelpunt. Dus dat is gewoon zo. Dat is ook eigen aan een doelman. Dat is ook allemaal helemaal geen probleem. Maar hij moet een bepaalde rust uitstralen. En dat heeft hij vrijdag zeker gedaan. Ja. Hij zal fouten maken, maar hij zal ook gewoon heel deze play-off 2 tussen de palen staan en vertrouwen krijgen. Dat denk ik wel, ja. Okay. En dat vertrouwen ook verdienen. Hè. Hij zal ook heel goede ballen pakken, hè, zoals hij in het begin ook deed. Hè. Het is iemand die... Het is wel iemand, hè. Patrick Holz, die ging voor de wedstrijd het veld op en die zei achteraf ook miljarden, dat is een groter. Hij straalt wel wat uit. Hè. Hij is ook bijna 2 meter. Hè. Dus, Ja, de vergelijkbare fysiek met als Thibaut Courtois, maar we mogen hem er niet mee vergelijken, dat ik natuurlijk. Maar natuurlijk, het zou ook onnozel zijn hè, om iemand op zijn 17e te zeggen van ja, je moet even goed doen als de beste keeper ter wereld. Ja, als dat de lat niet te hoog leggen is, dan weet ik niet wat we daar nog moeten voor doen. Goed, de Genkse doelpunten dan, die kwamen allebei van Heijmans. Hij scoorde de 1-0 op slag van rust en vlak na rust maakte hij de 2-0 via een strafschop. Die strafschop gaat wel geen schoonheidsprijs winnen, hè? Het was gewoon slecht getrapt. Ik weet het, een penalty die binnen is altijd goed. Maar ja, veel slechter kan je hem niet trappen, eigenlijk. Nee. Als je zijn gezicht zag, hield ook zo zijn hand voor de mond van hier kom ik goed weg. Hij heeft er maar 1 gemist dit seizoen. Ja. Als ik in de hoek waar hij niet meer durft te trappen, heeft hij hem gemist. Ja. Dus, het is duidelijk, hij durft niet meer naar die linkerhoek te trappen. Nu, was dat ook geen podcastverhaal? Die vorige strafschop, heeft hij op 90 Minutes of zo? Bij Charleroi had hij hem door het midden getrapt. Nee, bij Charleroi had hij in 90 Minutes gezegd ik ga door het midden trappen en de keeper luisterde inderdaad naar 90 Minutes en dan had hij gewoon blijven staan en was het gemist. Dus ja, dat doet hij niet meer. Simon Tamata, hè. Ja. Die deed dat constant. Hè. Altijd door het midden. Ja, toch heel vaak. Zo herinner ik het mij toch. Maar ja, toen was ik misschien 7, 8 jaar. Misschien zijn mijn herinneringen niet meer helemaal wat ze moeten zijn. Geven we morgen een filmpje met allemaal ballen links en rechts in de hoek. Simon Tamata, ja. Nee, maar het is... niet meer durven trappen, dat denk ik. Ik denk niet dat het dat is. Maar ja, zoals je zegt, je maakt keuzes bij een strafschop. En misschien mogen we hem zelfs iets meer naar het midden trappen nog. Hoger ook. Ja, hoger denk ik. Maar hij frommelde hem echt tussen de keepers en benen door. Dus ik moet zeggen, zijn eerste goal was wel heerlijk. Die was goed afgewerkt. Half volley in de pot zo. Die was heel mooi. Eigenlijk is een goede voorzet van op links bij Genk. Van Medina had er al een paar in de tribune gelegd. Maar deze was fantastisch afgewerkt naar links. Nu, ik denk ook dat als je een strafschop neemt tegenwoordig, dat je die gewoon best zo hard mogelijk trapt ook. Ja. En in de hoek. Dat is heel simpel uitgelegd voor iets wat moeilijker is misschien. Maar als je zoals deze van Heijmans ook, als je die zo wat plaatst, geef je toch altijd de keeper meer kans. Bovendien, Christophe, hebben die mannen zo'n goede trap. Ja, daarom. Dat bedoel ik. Dat hebben we nog eens gezien ook met de penaltyreeks tussen Italië en Bosnië. Daar zaten er ook een paar bij dat je dacht van, god lieve deugd, ja, ook heel slecht. Maar hoe dat er sommigen daar echt gewoon in de winkelhaak geramd worden, ja, dan heb je als keeper geen enkele kans. Dus dat is eigenlijk altijd de beste optie. Even voor de volledigheid nog, dit was wel degelijk een terechte strafschop voor Genk, die hensbal. Ja, omdat de arm was... Ongelukkig dat wel, hè, want hij ziet het niet. Hij ziet het niet gebeuren, maar kon er niet aan doen, maar hij haalt hem wel uit doel. Maar het staat niet in het reglement dat je bewust dat er een bewuste hensbal moet zijn om strafschop te zijn. Nee, want dan zou het makkelijk zijn, dan doe je gewoon je ogen dicht. Ja. Hè? En je houdt je armen zo breed mogelijk en je doet je ogen dicht en dan is het nooit hens. Ja. Maar nu, de arm was van het lichaam. Ja. En hij haalt de bal zo uit doel. Dus dat is heel ongelukkig, maar dat is wel strafschop. Goed dat hij geen rode kaart. Ja, voilà, dat vond ik wel. Dus hij heeft dat eigenlijk goed opgelost, de scheids. Net zoals hij de laatste fase goed oplost met Sadiq. Want Jansen... Nu, het was ook niet zo heel slim van Sadiq. Ik bedoel, je moet daar gewoon helemaal wegblijven. Maar Jansen... Jansen, die duikt, hè. Die duikt echt. Ja, die valt al. Die wist het al, hè. Ja, die was al aan het vallen voordat hij bij Sadiq was, hè.
Maar daar heb je natuurlijk als Sadik zijnde, je wil die paslijn, of die looplijn van Jansen om dan Brugmans was het, of ja, Brugmans was het toch, hè? Dat was de keeper, hè? Ja. Om dat die niet onder druk komt en wil hij die paslijn zo wat afsnijden, of de paslijn zeg ik weer, die looplijn. Ja. En ja, dan geef je natuurlijk de kans om op je te lopen. En ja, Jansen ging heel vlot neer. McAllister zou het niet beter gedaan hebben. Maar trouwens, bij Heijmans, ik weet niet of dat is opgevallen, maar het was weer de wet van HBVL die daar gespeeld heeft. Hè? Artikel en 2 goals. Bij wie was de voorbeschouwing? Daan Heijmans. Dus de wet van HBVL, dat is een mooie naam ervoor. Voor onze Hij zit intussen aan 16 goals en 8 assists in 35 wedstrijden. Heijmans. Ja, en over alle competities heen dit seizoen. Dat zijn straffe Dat statistieken. zijn heel straffe statistieken voor je eerste jaar bij een topclub. En ja, bij Genk is het nu zo dat als ze spelen nu thuis tegen Leuven, winnen ze die wedstrijd, ja, dan staan ze al minimum 3 punten voor op de derde. Dus dan begint het zo al, na 2 speeldagen krijg je dan al een eerste kloofje. Hè? Dus, Zondag thuis tegen Leuven, dat is de laatste in play-off 2, dus ik schrijf er al in potlood 3 punten bij. Dan gaan we direct naar de volgende speeldag. ik vrees dat het zo makkelijk niet zal zijn. Ik vraag me af of Nicky Haai gaat vasthouden aan zijn veldbezetting. Ik denk dat dat heel moeilijk is als je tegen een soort van muur terechtkomt. Dan heb je toch echt wel buitenspelers staan. Ja, ik denk het ook. Ja. Nu, ik vond ook bijvoorbeeld dat Elouadi, dat hij in dit systeem iets minder tot zijn recht kwam. Misschien is het ook gewoon omdat hij minder dag had. Maar Ik denk hij dat moet ruimte hebben, heb ik het gevoel. En die ruimte had hij niet, want hij stond nu vaak al wat hoger op het veld en zat er allemaal dicht. Nu, het hangt ook van de match af, hè. Dat is zo. Hè. Maar ja, ik had toch het gevoel dat er minder dynamiek zat nu in het spel dan anders. Anderzijds, de dynamiek verdedigend was natuurlijk wel beter, omdat het daar solider was. En het was niet dat hij totaal niet voor gevaar kon zorgen. Nee, dat is steeds een paar goede passes. Dat wel, maar je voelt, Elouadi moet niet ergens staan, hij moet ergens komen. Hè. Mooi gezegd. Anderzijds is als wingback, je hebt wel meer comfort. Hè? Dat wel, je hebt de hele flank. Ja, je hebt niet, en je moet niet altijd achteruit, hè? Dus je hebt iemand in. Ja, dat wel. Maar dus, ik denk dat het eerder ook wel, zoals je zei, iets heeft ook wel Interlands ook teruggekomen. Vakantie gehad, ja. Dan, als je zo moet opveren uit je strandstoel, dat is niet zo simpel. Trouwens, over de nationale ploeg nog even daarover. Want ik vond het wel een opmerkelijke uitspraak van collega Bart Laga van de Standaard. Die heeft in Amerika een interview gehad met Vincent Mannaert van de Belgische Voetbalbond. En toen het ging over het spitsenprobleem bij de nationale ploeg, Lukaku nog niet helemaal fit, iedereen kent het verhaal. Openda was niet goed. Dus ja, het is een beetje wat moeten we doen. En Vincent Mannaert zei toch maar ook de ontwikkeling van Robin Mirisola dit seizoen nog in de gaten houden. Dat zou heel straf zijn. Ja, nu ik moest dan direct aan Divock Origi ook denken in 2014. Je kent hem nog, Divock Origi? Divock Origi ken ik zeker, ja. Al lang niet meer van gehoord. Hè, daar. Dat is de zoon van de man van dat ruiken. Inderdaad, die foto's. Dus ik dacht eerst toen ik het las van, alleen nu, zo van, wat zegt hij nu? Maar als je daar eigenlijk een beetje over gaat nadenken, meer van in je heel ruime kern die je toch wel hebt. En ik vind op dit moment eigenlijk, als je Robin Mirisola, bijvoorbeeld Vermand, die is geselecteerd geweest. Vermand is voor mij op dit moment niet beter dan Robin Mirisola. Maar dan is het een drama voor Mirisola dat geen play-off 2 speelt. Want je kan nooit play-off 1 en play-off 2 vergelijken. En dat gaat altijd ook het argument tegen zijn natuurlijk. Nu, ik denk ook niet dat Garcia dat gaat doen. Hè. Nu, als Mirisola er, ik zeg niet maar iets, als die er nog 8 binnen knalt, dat is weer iets anders, ook al is dat play-off 2. Hè. Inderdaad. Ik vond ook een heel interessante die Thomas hier boven haalde en jij bent me gaan opzoeken, Hugo Kuipers. Ja. Die kan je dan toch beter oproepen dan Mirisola? Qua ervaring en zo? Ja, alleszins. Ja, en heeft, want ik moet toegeven, ik heb nu in het weekend niet gekeken wat ze gemaakt hebben tegen Nashville. Was een topper. Nashville stond eerste. Dus dat heb ik nog niet nagekeken of hij daar ook gescoord heeft. Maar Siebe? Toen ik vorige... Siebe is aan het opzoeken. Ja, Siebe is aan het opzoeken, dat is goed. Want toen ik hem vorige week sprak, Hugo Kuipers, trouwens echt een fantastische kerel.
Toen had hij 4 wedstrijden van de 5 gespeeld en had hij in al die 4 wedstrijden gescoord, inderdaad. Ja, Chicago Fire die won met 1-0 van Nashville na een doelpunt van Zinkernagel. En het was meteen ook het snelste doelpunt ooit in de clubgeschiedenis. Zinkernagel. Toch een beetje Belgisch. Ja, maar- 1-0 gewonnen, een doelpunt van Zinkernagel. Ja. Maar Hugo Kuipers, inderdaad, ik heb hem ook de vraag gesteld en hij zei dat hij opnieuw in de voorselectie zat deze keer. Het was de eerste keer sinds hij in de VS voetbalt. En dat het vuurtje toch heeft aangewakkerd. Nu, hij zei ook, er wordt wel neergekeken op de MLS, maar ik ben hier toch een betere voetballer geworden. Nu, ik moet toegeven, ik volg de MLS ook niet elke week. Maar toen ik vorig jaar de MLS Cup zag tussen Los Angeles en New York Red Bulls, dus niet de laatste, maar de voorlaatste, moet ik wel zeggen, dat is 1 match, maar dat had niet het niveau van Club Brugge in Champions League modus. Ja, je blijft ook zoiets hebben van Nashville, goh, daar ga ik niet naar de voetbal gaan. Daar ga ik voor de muziek naartoe. Ja. Ja, er is, Maar het is wel een stevige competitie, dat wel. En inderdaad, als je het zo vaak scoort, vorig jaar heeft hij er 19 gemaakt in de MLS. Ja, en je zit dan met zo'n groot probleem bij de Rode Duivels. En het is nog eens in Amerika, niet dat je het daarvoor moet doen, maar goed, dan is Kuipers... Misschien had hij er nu wel moeten bij zijn. Dan. Ja. Op die Want stage op al. en bij Juventus komt hij er ook niet aan te pas. Dus Nee. had hij er eigenlijk nu wel kunnen bij zijn. Goed, ik ben nog benieuwd, Christophe, of jouw speler van de week ook uit vakantie komt. Die zal binnenkort veel vakantie hebben. Die komt uit de vakantieclub. En die zal binnenkort veel vakantie... Alhoewel, hij zal het niet graag horen, want ik heb het over Simon Mignolet. Ik kies hem als speler van de week, maar eigenlijk als een Lifetime Achievement Award. Die geven we hier ook even. Ja. Ik geef er even ertussendoor bij. Nee, Simon Mignolet is een fantastische doelman. Ik heb het vorige week in de analyse geschreven toen hij zijn afscheid aankondigde. Zeker top 5 zonder nadenken. En dan kan je daar nog over discussiëren van wie waar precies staat. Is hij beter dan X of slechter dan Y? Maar is gewoon een topkeeper. Zo met zijn vak bezig. Minutieus, topprof. Jurgen Klopp zei het ook, van als ik een lijst moet opstellen van spelers qua professionalisme. Ik ben al 30 jaar coach, zei hij toen. En dan staat Mignolet waarschijnlijk op 1. Dus ja, als zo iemand dat zegt, dan zegt dat ook alles over de werkethiek van Simon Mignolet. En niet alleen de werkethiek, maar ook, ja, het is gewoon een supergoeie keeper. En daarnaast ook nog een topkerel gewoon. Hè. Zijn mentale kracht is ook fantastisch. Hè. Ik was erbij toen hij zijn transfer maakte naar de Premier League. Ik ben dus meegereisd toen hij van Sint-Truiden naar Sunderland. En dat was... als je zag hoe kalm dat hij daar overal en hoe zelfverzekerd hij onder alle omstandigheden daar bleef en zich ook direct daar manifesteerde, toch wel direct op het hoogste niveau. Mm. Heel straf. Echt heel straf. En hij kreeg daar direct ook, het was daar al vrij snel, big sigh. En hij kreeg daar, hij dwong gewoon een respect automatisch af, gewoon met zijn prestaties en zonder daar de grote man uit te hangen. En dat vind ik toch wel, ik moet zeggen, hij had toen ook al wel een heel straf niveau. Hè, als hij hier doorbrak bij STVV. Match tegen Kortrijk zeker was het? Dat Lekers toen was dat zei... Kortrijk? Ja, denk ik. Op Kortrijk dat Lekers toen zei van, dat heb ik nog nooit gezien. Hè. Dus, Nu, ik begrijp wel dat er mee stopt, want ik heb hem denk ik een jaartje geleden nog gesproken in Brugge en toen zei hij zelf van ik ben, als ik stop met voetballen, voor meer dan de helft invalide gewoon. En hij bedoelde dat niet als boutade, maar echt gewoon letterlijk. Hij zegt van, ik pak per dag gemiddeld 150 ballen. Dus tel maar uit op heel mijn loopbaan hoeveel dat ik er pak. Hij zei toen ook van, mijn handen, die staan echt zoals dat je een bal vast hebt. Dus als hij geen bal vast heeft, staan die handen eigenlijk ook zo. En ja, dan begrijp je wel van, je wil ook nog een leven hebben na je voetbalcarrière. Hè? Want Simon Mignolet is een veteraan in het voetbal, maar in het gewone leven is dat een jong veulen. Dus je wil ook nog wel een leven hebben erna. En dan begrijp ik ook wel dat hij ermee stopt. Het is iets wat enorm onderschat wordt. De fysieke impact van, op het lichaam van een topsporter, maar vooral van een voetballer dan ook. Dus er wordt nogal smalend gedaan over voetbal en dan zeker dan beginnen vergelijken met wielrennen.
Maar gewoon bij veldspelers de contacten en bij keepers, ja, je moet elke keer tegen die grond gaan. Ja, zoals je zegt, je moet die ballen altijd pakken. Dat is Ik heb dat al dikwijls gezegd, ook de impact van twee spelers die in duel gaan, die tegen elkaar lopen. Die impact, dat zie je niet. Je ziet die niet op tv. Je kan je niet inbeelden wat dat precies is. En als je dat dan telt, hoeveel keer dat je dat meemaakt op 90 minuten, ja, dat is eigenlijk een bokswedstrijd. En dat dan een hele carrière lang. Ja. Ook de blessures het afgelopen seizoen tonen ook wel aan dat het voor Mignolet gewoon het ideale moment is om... Ja, en ik denk ook wel een hoogtepunt. We zullen zien of het een hoogtepunt wordt voor hem. Stel dat ze de titel zouden pakken en ik kan dan afscheid nemen, dan is dat ook wel, denk ik, ja, een mooi moment. En moet je het niet... Ik denk ook wel, hij had volgend jaar gerust nog een jaar erbij kunnen doen. Maar als je dan opnieuw uitvalt, Christophe... En of je gaat dan dan wordt in het de zuur, fout en je hebt de ene blessure na de andere, ja, dan is het einde in mineur en heb je daar een slecht gevoel bij. En nu gaat hij sowieso een goed gevoel erbij hebben. Voilà, 10 wedstrijden in play-off 1 nog spelen is eigenlijk gewoon nog... En misschien kampioen zou nog de kers op de taart van zijn carrière zijn. 9 nog. Ja. 9 wedstrijden nog, inderdaad. Maar 10 in totaal in de play-offs gespeeld nadat hij zijn afscheid aankondigde. Ja. Marnik, wie is jouw speler van de week? Jingle. Oké, we zijn bij de Challengers Pro League aanbeland. Vertel, wie is je speler van de week? Wel, ik ga voor Sam de Grant. Linksback van Lommel. En die heeft zijn 10e assist. Die zit niet aan 10 assists. En die had een voet in de 3 goals als linksback. Nederlander, ik dacht 21 jaar, maar die is opgeleid bij voor een stukje Anderlecht en daarna heel lang bij Genk. Hij heeft toch een aantal jaren gezeten bij de belofte. Het net niet gehaald tot de aankern. Maar als ik zijn voorzet zie, dan denk ik toch van, dat is wel iemand die misschien... verdedigend weet ik het niet, maar aanvallend zeker. Mm. Als ik dan... Medina had nu 1 goede assist, maar zie ik veel ballen. Ik denk Kayembe ook. Ik denk van voorzetten, dan mogen er wel een paar meer en preciezere bij zitten. Als je dan die van Sam de Grant ziet, die voorzetten, dat is redelijk straf. Zijn traptechniek is echt geweldig. Is dan ook... Hollands belofte international geweest. Nu nog weet ik niet, maar wel iemand die ook door de Nederlandse bond, dan voetbalbond, wordt gevolgd. Een heel interessante speler. Als je sommige flankverdedigers in eerste klasse ziet, inderdaad, dan kan de Grant daar wel lang staan, denk ik. Als je dan heel dat verhaal misschien best aan doorgaan met Lommel. Als je ziet hoe vlot dat zij scoren. Lommel won met 3-2. Ja. De Grant had dus in alle 3 de doelpunten een voet. Maar ze kregen er natuurlijk ook weer veel tegen en dat is eigenlijk een beetje het verhaal van het seizoen, toch? Ja, in 1B blijft Lommel indruk maken op aanvallend vlak. Met 58 gemaakte doelpunten hebben de Noord-Limburgers het op 1 na hoogste gemaakte doelpuntentotaal van de reeks. En enkel kampioen SK Beveren doet beter met 71 doelpunten. Helaas is er ook een keerzijde, want Lommel incasseerde dit seizoen al 43 tegendoelpunten. Wat meteen aantoont dat het spektakel langs beide kanten gegarandeerd is. Toch straf. Bijna de tweede meeste doelpunten na het ongenaakbare Beveren. Ja, maar en ook als je ziet, je hebt natuurlijk Suntjes in de spits, 17 goals, 8 assists. Heel straf. Maar dan ook, voor mij de meest bepalende speler zal toch Lucas Schoof zijn. Als middenvelder 11 goals, 3 assists. Het zijn allemaal mannen met indrukwekkende statistieken. En toch sterkhouders waarvan die de hoop geven dat de promotie mogelijk is. Hè? Maar is het met die verdediging ook een ploeg die klaar is voor 1A? Ja, klaar voor 1A. Geen enkele ploeg nu in 1B is klaar voor 1A. Ook Beveren niet? Ook Beveren niet. Nee. Ik denk dat die ook nog wel... Als je ziet de spelers bij Beveren, zijn er toch heel veel oud, die teruggekeerd zijn uit... Nee, maar die teruggekeerd zijn uit de Jupiler Pro League. En die daar die een stapje moesten terugzetten. Ja. Hè? Dus dat is een heel sterk geheel. Zou dit Beveren gedegradeerd zijn dit jaar in de Jupiler Pro League? Misschien degradeert er niemand, hè? Ja, ook waar. Ja. Ik heb gisteren zelfs nog een stukje beginnen kijken van La Louvière Dender. Was niet de meest vrolijke moment van het weekend. Wat doe je jezelf aan? Maar... Ja, dus, Het was dat of... ja, nee. Ja, ik dacht zo podcast, misschien zit er nog ergens komt er een Limburger nog boven gekropen, maar nee.
de eieren waren geraapt, Christophe. En ik moet eerlijk toegeven, de kater was nog niet volledig weg. Dus, Het gaf je een reden om in de zetel te blijven. ja, in de zetel met één oog dicht en de ander niet open. Hè. Maar dan toch zag je dan plots dat het Lalivière-dender was. Nee, maar het is, ik vind Lommel wel een leuke ploeg. Ook om naar te kijken. En ze hebben wel een probleem dat ze zitten met heel wat afwezigen. Wat blessures. Hebben ze ook zitten ze ook zijn ze ook betrokken bij Passportgate, hè, met Pelopouzi. Dus dat is Pelopessi is het. Hè. Die voor Indonesië speelt. En ja, daardoor zijn Nederlands paspoort wordt dan in twijfel getrokken of dat na zijn interlands voor Indonesië dat nog geldig is om de juiste werkvergunning af te leveren. Heel Holland staat daarmee op zijn kop. Bij Antwerpen hebben ze ook daardoor bijvoorbeeld Kerk er moeten naast laten tegen Genk. Lommel heeft daar ook een probleem. Dus ik ben ook wel eens... Ik vind het toch wel straf. Ik bedoel, dat zijn mannen die worden al 10, 15 jaar als Nederlander aanzien. En plots, omdat die dan interlands gespeeld hebben, moeten we dan toch hun werkvergunning in twijfel trekken. Dus eigenlijk slaat het nergens op. Dus een pure papier kwestie. Maar ze hebben ook nog een aantal geblesseerden, zoals we zeiden. Dus hopelijk kunnen ze wel wat spelers recupereren. Kunnen ze iets meer stabiliteit inbouwen. En ja, scoren doen ze toch. Dat zijn ook wel goede goals die ze maken. Als je gisteren zag die laatste goal, hoe dat Sotis die dan nog teruglegt ook. Knap. Hopelijk kunnen ze nog wat spelers recupereren, zeker voor die eindronde. Daar zijn ze zeker van nu. Hè. Dus door deze zege zijn ze zeker. En ze zijn ook bijna zeker van die vierde plek. Ik denk dat ze daarvoor nog 1 punt moeten pakken. 1 op 6. Dus dat komt ook wel goed. Patro daarentegen zijn nog niet zeker van de eindronde, want die verloren met 2-0. Tot grote frustratie van coach Stijn Stijnen, die het laatste fluitsignaal niet had afgewacht om naar binnen te gaan. Ja, geen moment verliezen om de volgende match voor te bereiden. En ze voelen daar de hete adem van Eupen. Want Eupen en Luik staan allebei met een match minder op een puntje minder. Ja, maar ze spelen nog tegen elkaar, Eupen en Luik. Waardoor Patro zijn lot in eigen handen heeft. Patro moet maar 1 wedstrijd niet meer spelen. Dat is thuis tegen Vrouwenbrei. Moeten ze winnen, dan is het zover. Dat moet wel lukken, denk ik. Alleen, ze hebben 5 op 21 gehaald. Dus we hebben een aantal... zit erop, hè. We hebben een aantal weken gezegd van dat kan niet meer mislopen. Ja, 5 op 21 is natuurlijk wel echt heel weinig. En in dat opzicht is het inderdaad toch net ietsje moeilijker om die match te winnen. Hè? Ja, maar uiteindelijk denk ik wel dat ze spelen dan, ik zeg het tegen Vrouwenbrei. Misschien supporters zijn nu wel. De volgende speeldag is het Vrouwenbrei tegen Jong Genk. Ik denk dat ze bij Patro dan toch wel voor de ploeg van Jean-Louis Boucher supporter en dat die zeker zijn. Het is een beetje meer ontspannen die laatste match. Dat daar niks meer voor hoeft. Over Jong Genk gesproken, zij speelden 2-2 gelijk tegen Lokeren. En de Wannemaker keerde terug na 4 wedstrijden uit de selectie met zijn blessure en meteen een doelpuntje, dus goed nieuws. Ja, een strafschop, beter getrapt dan die van Heijmans, maar er ook gewoon binnen. Hè. En dat is een van de mannen, denk ik. Ik denk dat voor Jong Genk wel het cruciaal is nu, van wie gaat er van die spelers gaat er doorstromen. Ik denk dat de Wannemaker daar zeker eentje van is. Die zou wel eens kunnen komen voor Zattelberger, denk ik. Kern, als je, eens die volledig fit is dit seizoen nog? Nee, ik bedoel naar volgend seizoen. Als je dan ziet, als je de posities zet en je voelt het plan helemaal in en je weet dat er elk jaar jongens moeten doorstromen en ook verdienen om door te stromen. En als je dan ziet bij Zattelberger, als je gewoon zijn rapport dan opmaakt dat het gewoon net te weinig is en dat hij er toch niet in slaagt om de coach te overtuigen van hem vast te zetten, dan denk ik dat ze eerder, en als je dan ook het evenwicht bekijkt, de fysiek sterke Bangura, Heine, de Wannemaker, die zone, denk ik dat je dan, dat is wel een mooi evenwicht. Als je een buitenlandse speler hebt die een talent afblokt eigenlijk voor een stuk. Hè. Tot nu toe was dat gerechtvaardigd, maar die buitenlandse speler moet dan gewoon wel een stuk beter zijn dan het talent dat je
de weg verspert even. En dat is steeds minder het geval. Ja, dus dan maak je keuze, zeker na zo'n seizoen zoals dit bij Genk. En ik zeg het, zo gaan er nog wel een aantal keuzes moeten gemaakt worden. Zo, dat is ook het verhaal Brugmans een beetje. Dat heeft Nicky Haaien ook gezegd. Hij zegt Van Krombrugge is ook 100% fit op dit moment. Maar dan weeg je dus bepaalde dingen tegen elkaar af. En het toekomstgerichte is daar iets heel belangrijk in. Hij loofde trouwens Van Krombrugge voor zijn... en Lawal ook voor de manier waarop zij Brugmans hebben geholpen. In de aanloop naar de wedstrijd. Dat je toch wel ziet dat zo keepers... Het is iets heel speciaals. Het is een ploeg en een ploeg. Het wordt Brugmans wel gegund. Dus maar ik zeg, keepers zijn een ploeg en een ploeg. Dat is echt zo. Die trainen gewoon altijd samen. Die leven samen voor een groot stuk. En dan zie je toch dat zij elkaar steunen. Dat is aan de trainer aan de coach om een keuze te maken. En dat zij dan achteraf zich daarmee neerleggen en dan samen het beste ervan maken. Dat is mooi. En dan denk ik dat we ook nog even naar de lagere reeks moeten. Daar is niet heel veel gevoetbald, maar wel in het vrouwenvoetbal. Daar heeft Bilze United B de beker van Limburg gewonnen. Halverwege stond het 1-1 in de finale tegen Stockholm, maar de coach van Bilze zette verdedigster Kelly de Wild in de aanval en zij maakte er 2 en zo pakte Bilze de beker. Wat een tactische zet. Ja. Gewoon de centrale verdediger. Chucky Matthijssen, niet naam voor een naam, maar gewoon iets aan. Ja, maar tegenstander laten nadenken. Maar dat is uiteindelijk is ook niet zo uitzonderlijk. Hè? Daniel van Buiten heeft het gedaan. Dat verdedigers. Je hebt bijvoorbeeld je hebt Simon Bammes, hè, die het allebei doet nu zelfs nog in Tsjechië in de hoogste afdeling. Hè. Dus dat je toch, en ik kan me dat ook wel voorstellen, dat je als centrale verdediger goed kunt inschatten wat een spits kan doen om een centrale verdediger te verrassen. Goed punt. Dat is, of gewoon een van de beste spelers van de ploeg ook. Het zal een combinatie van de twee zijn. Ik denk, ze zal waarschijnlijk wel de beste van de ploeg zijn als ze allebei kan. Ja, voilà. Goed, dankjewel voor jullie deskundige analyses weer deze week. Dankjewel ook Siebe voor de technische ondersteuning en de feitjes. En tot volgende week.